Het bandje hoekt dan de eerste tolvier van zijn lippen net van squalgebouw te veroren. En dat het gutte voordeel. Het voordeel voor ons is met name dat wij de peuters heel goed in beeld hebben. Dus op het moment dat zij bij ons in de kleuterklas komen, zien wij gewoon de kinderen niet voor het eerst. En dat maakt voor ons het makkelijker om het onderwijs aan te passen. De band zelfs vindt het fantastisch. Met kleine kinderen werken is altijd wel leuk. Ja, voorlezen en spelen buiten het plein. Dat is gewoon leuk en ja, gezellig. Het Nijcentrum is het gevolg van de intensieve gearworking tussen Squalle de Inlaat en opvangcentrum de Buitenkans. Zo'n 2008 is al dwaande met het opzetten van het ideale squalplaatsje van band van 0 tot 12 uur. Iedereen gaat op dezelfde manier met jou om. We gaan op dezelfde manier met kinderen in gesprek als er iets niet goed gaat. We kijken op dezelfde manier naar ontwikkeling. Dus een baby krijgt hier de kans om op onderzoek uit te gaan. En dat blijft hij zijn hele leven hier op school doen. Het is vanzelfs aardig voor de oudere band, maar het is vanzelfs ook heel leerzaam. Hoe je moet samenwerken en hoe zij het doen. Dus je leert ook hoe zij werken en je kan ze helpen en dan leer je gewoon nog wat. Is dat leuk? Ja, vind ik wel. De Atlas verwacht dat het initiatief een landelijk vervolg krijgt.